Dag beste kijkers, ook deze keer hebben wij weer een nieuw maandgerecht voor u. Deze keer is dat de houtduiffilet. Daar hebben wij wat sla bij. We hebben daar wat granaatappel. We hebben portieroop gemaakt. We gebruiken daar wat voor lekkere kres en wat sla. En de besje, dat zijn deze. Mooi om en om, dat hij een mooie kleur heeft. We doen hem dadelijk nog lekker even een klein beetje opwarmen in de oven. We doen er een beetje peperzout op. En dan gaan we in de tussentijd de bord opmaken. Dan doen we de granaatappel erbij. Lekker ook een beetje door die salade heen. Dat je het overal proeft. Ook alvast een klein beetje van deze kres. Nou, inmiddels is de houtduif klaar. Dan doen we nog een klein beetje de rode portieroop erbij. Heeft u nou ook zin in een maandgerecht met wild? Kom dan nu naar Asteria toe. Eet smakelijk!